Hier moet het in zitten. De schedel van Dionysius de Karthuizer. Het kistje met de resten van de Limburgse monnik uit de 15e eeuw is al heel lang verzegeld. Er is eigenlijk een heleboel wat ze van tevoren wisten. Het begint al met de vraag van, zit er überhaupt iets in het kistje? Blijf toch nog altijd enorm afwachten van wat je dan aantreft. Het kistje kan leeg zijn. Er kan echt van alles in zitten. Dionysius van Leeuwen leefde en werkte in Remont. Hij was niet zomaar een geestelijke. Karthuizers waren kluizenaars die in afzondering het goddelijke zochten. En hij was de belangrijkste van allemaal. Ja, dus in de tijd gold ook het gezegde van wem Dionysius gelezen heeft, het niks niet gelezen. Dus in feite wil dat zeggen, als ik het wil weten over middeleeuwse theologie, kijk naar het werk van Dionysius, dan kunnen we het eigenlijk allemaal nog een keer in terug. Meestal graven we het op in het veld en er zit er heel veel grond en klei omheen. Deze is al zo lang in een kistje bewaard en dan op dat moment dat het kistje opengaat, dan is dat toch heel bijzonder en spannend. Ja, met 1 tand, gelukkig met een tand voor het genetisch onderzoek. Het ziet er goed uit, maar het blijft nog altijd afwachten wat het resultaat zal zijn. Dit wordt een grondig onderzoek. Wetenschappers uit Nederland en België voeren het uit. Er wordt ook een documentaire van gemaakt over alles wat het kistje prijsgeeft. We hadden ook geen papieren verwacht bijvoorbeeld, we hadden enkel een schedel verwacht. We vinden daar heel wat documenten erbij, dus het onderzoek kan beginnen. Ik denk als je zou kijken van wem zou de meest populaire Limburger moeten zijn, dat Dionysius wat mij betreft toch wel in de top 10 zou moeten zitten. Want hij is immers geweest, hier ter plekke heeft gewerkt en geleefd. Maar zijn naam en zijn faam is door heel Europa verbreid geweest. En dat zijn we helaas een beetje kwijtgeraakt. Die dingen als ik immers nu op een straat vroeg van wem was Dionysius de Karthuizer, dat ze geen flauw idee hebben. En de goede man verdient eigenlijk meer. De verborgen documenten. Een bijvangst. Ze gaan van alles vertellen. Maar wat precies? Waar hoop jij nog meer achter te komen? Ik hoop erachter te komen dat het zeker weten Dionysius is. Dat zou heel leuk zijn. Het is dus niet 100% zeker of het wel degelijk de schedel is van Dionysius en dat willen we ook achterhalen. In het Latijn, en wat ik zo snel lees, staat daar. U denkt misschien dat dit de schedel van Dionysius, maar daar heeft het toch alle schijn van dat het hem niet is. En als dat zo is, dan hebben we hier te maken met de best bewaarde grap sinds eeuwen. Dat dan weer wel.